Stichting Calabas verandert koers. Stef Klasses op Somapop. Het is vandaag 23 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. De Stichting Calabas is een nieuwe koers ingeslagen. Om draagvlak voor deze koerswijziging te creëren, is ambassadeur Jan Fleurkes afgereisd naar Ghana. Stichting Calabas werd in 2007 opgericht, met als doel activiteiten van ontwikkelingswerker Wiljo Fleurkes uit Veulen te ondersteunen. In 2008 kwam Wiljo echter te overlijden. Op verzoek van familie Fleurkes werd de stichting voortgezet, zodat het ontwikkelingswerk via de Calabash Foundation in de regio Bolgatanga, een van de armste regio's in Ghana, door kon gaan. In de eerste 5 jaar na oprichting heeft de stichting zo'n €150.000 geschonken, voornamelijk voor de uitvoering van waterputten en microkredieten. Maar het bestuur merkte dat door grote vooruitgang en veranderingen in het land ook een verandering in het ontwikkelingswerk nodig leek. We hebben gemerkt dat de wijze van geven een andere moet worden. Dat wil zeggen, zij moeten gaan presteren en wij gaan daarvoor betalen. Dat wil zeggen dat zij producten gaan leveren die wij hier proberen af te zetten. Vorig jaar reisde een gezelschap van het bestuur af om deze koerswijziging kenbaar te maken en het nieuwe beleidsplan voor te leggen. De reacties van de mensen in Ghana waren toen wisselend. Van bovenaf zien de mensen ook wel dat dat een ander beleid is wat beter is. Van onderaf is dat natuurlijk een wennen. Als je altijd geld gekregen hebt en je hebt alleen maar met de handen op hoeft te staan en het wordt naar binnen geschoven. En nu moet je gaan presteren, dat is een omslag. En daar moeten ze aan wennen. Ambassadeur van de stichting Jan Fleurkes is nu afgereisd naar Ghana. Met als doel de mensen daar te stimuleren en draagvlak te creëren voor de koerswijziging. En dat is nog best een spannende onderneming. Jan gaat een stapje verder dan wat het vorig jaar met hun besproken is. Gaat concreet zoeken naar mogelijkheden en gaat ook buiten die leiders, traditionele leiders om en onze contactpersonen om. Binnen zijn netwerk, Jan is daar goed bekend, zoeken naar mogelijkheden. En dat geeft wellicht wat argwaan. Wij spraken via een Skype-verbinding met Jan vanuit Bolgatanga in Ghana. En dat is goed te doen, want een van de grote veranderingen in Ghana is het feit dat inmiddels overal wel internetverbinding in het land mogelijk is. Jan was op het moment van ons gesprek al enkele dagen in Ghana en had al diverse projecten bezocht. Goedemiddag, Bolgatanga hier. Kijk, hoor je mij een beetje? Ik hoor jou, prima. Heel goed, en ik zie jou heel goed en ik hoor jou heel goed. We hebben een aantal projecten bezocht die goed zijn gegaan. We hebben een aantal mensen bezocht die in het verleden met Calabas gewerkt hebben en nog met Calabas werken. We hebben een aantal mensen bezocht die Wiljo hebben gekend. Nou, Wiljo was mijn jongste broer, dat was in aanloop naar Stichting Calabas natuurlijk wel een belangrijk verhaal. Hello, Fleurkes. How are you? I'm very, very, very fine. Long time. Indeed, long time. Too long. How are you? En tijdens deze ontmoeting heeft Fleurkes over de veranderende ontwikkelingshulp verteld vanuit Stichting Calabas. De reacties op zijn verhaal waren zeer uiteenlopend. Het is wel verdeeld. Er zijn mensen die wel zeggen dat ze dat goed vinden, maar of dat ze dat menen, dat is een vraag. Ik denk dat het toch altijd wel makkelijk is geweest om met relatief weinig, met het afleggen van weinig verantwoording hier toch wat geld te kunnen ronddelen. Nou, of dat altijd goed is gegaan is ook maar de vraag. Er zijn ook een aantal mensen die dit wel echt ook nodig vinden om richting de toekomst een ding te kunnen doen. En die ook bezig zijn met ondernemen. Ja, en er zijn een aantal mensen die echt niet weten waar we het eigenlijk over hebben. Microkredieten, crowdfunding, wat zijn dat voor dingen? De missie van Jan Fleurkes is ook onderdeel van een documentaire van Marijn Poels. Hij is samen met Jan afgereisd naar Ghana voor een L1-documentaire Limburg helpt, waarin Limburgse ontwikkelingswerkers centraal staan. Het bestuur van de stichting hoopt dat de reis van hun ambassadeur positief uitpakt. En dat er over een aantal jaar een gezonde nieuwe relatie tussen de stichting en Ghana is ontstaan. Wij hopen en verwachten dat we gewoon handelspartners zijn geworden. Dat zij producten leveren die wij hier afzetten,
waar zij voor geld verbeuren. En dat zij in hun eigen onderhoud kunnen voorzien. I told you I come back or not. I told you. In het centrum van Venray vond zaterdag een parade van historische legervoertuigen plaats. De parade stond in het teken van het thema vrijheid en bevrijding. Circa 40 legervoertuigen trokken Venray in. Burgemeester Hans Gielissen nam het défilé af. De stoet werd vergezeld door het Koninklijk Sint-Willibrordesgilde uit Geisteren en Fanfare Concordia uit Wansum. De parade werd gehouden in het kader van 70 jaar bevrijding. Afgelopen weekend werd in Oerlo Zomerpop georganiseerd. Een van de optredende artiesten was de uit Veulen afkomstige singer-songwriter Stef Klasses. Afgelopen weekend was alweer de 29e editie van Zomerpop in OJC Wadjang in Oerlo. Het festival had ook dit jaar weer een gevarieerde line-up met een breed spectrum aan muzieksmaken en een combinatie van goede lokale en nationale artiesten. Ja, Zomerpop is eigenlijk een laagdrempelig festival voor de jeugd uit de regio eigenlijk. Dus voornamelijk gemeente Horst, gemeente Venray. En wij hebben meer een doelgroep van de jongeren tussen pakweg 15, 16 à 25 jaar. En daar willen we echt, die willen we echt binnenkrijgen. En hoe zien we onszelf eigenlijk? Wij profileren ons eigenlijk als een laagdrempelig festival waar regionale talenten kans krijgt, maar waar ook ieder jaar een grote act staat, zeg maar. De meest bijzondere artiest van de avond is toch wel de uit Veulen afkomstige singer-songwriter Stef Klassens. Voor wie zijn jullie hier? Stef! We zijn al hier voor Stef Klassens. Stef is wel heel leuk, maar eigenlijk iedereen. Niet vanwege zijn entree voor Zomerpop, want in 2013 gaf hij al een veelbelovend visitekaartje af op het festival. Wel is zijn groei en ontwikkeling als muzikant bijzonder te noemen. Stond Stef vorig jaar nog als lokaal talent op het podium van Zomerpop? Dit jaar is hij de glansrijke winnaar van het tv-programma De Beste Singer-Songwriter van Nederland. En dat heeft veel invloed op hem gehad. Eigenlijk is alles veranderd, want mijn hele leven staat nu op mijn kop. Het gaat eigenlijk alleen maar om het spelen en het muziek maken. En eerst was het ook muziek maken, maar vooral ook lesgeven. En ja, nu is het echt vooral gefocust op mijn eigen carrière. Ja. Dus bijna alles is veranderd. Want hoe heb jij jouw deelname ervaren? Ik twijfelde eerst heel erg of ik wel mee wilde doen. Want ik heb me in het eerste jaar opgegeven en toen heb ik op het laatste moment gezegd, nou, dat ga ik niet doen. Maar toen ben ik toch overtuigd door Nielson en dat heeft mij heel veel gebracht. Dus ik denk dat die deelname, het was vooral heel veel dingen leren en veel schrijven. En dat heeft me wel tot het niveau gebracht waar ik nu ben, zeg maar. Stef heeft inmiddels onder andere op het Siget en Songbird Festival gestaan en verzorgt de voorprogramma's van Jacqueline Govaert. Ondanks zijn succes blijft het nog steeds draaien om zijn teksten en muziek. Ik denk dat ik het meest bijzondere vind wanneer iemand naar me toe komt van dit liedje dat heeft me zo erg geraakt. Of weet je wel, altijd een babbeltje, maar ik praat heel graag over muziek met anderen en wat ik allemaal wil gaan doen en zo. Dus dat vind ik het mooiste. Ieder festival heeft weer iets anders en de ene festival heeft toffe publiek, de andere heeft er gewoon een hele vette stage. En dat is gewoon, dat verschilt iedere keer, maar ik vind het wel belangrijk dat ik gewoon, maakt niet uit hoeveel man daar staan, weet je, als staan er 10 man, maar als ze het allemaal te gek vinden, dan ben ik al blij. Hij was vorig jaar nog een opkomende act. Dit jaar staat hij er als headliner. Ik ben ook benieuwd want het is eigenlijk de eerste keer dat ik na de finale hier in de buurt speel, of er veel publiek zal zijn. Afgelopen maandag kwam Stef zijn nieuwe single Safe and Sound uit. Ik vind het heel spannend, want je weet niet, weet je wel, voor hetzelfde geld draaien ze het 1 keer en is het klaar. Maar het kan ook juist uit de hand lopen, net zoals met Dotan is echt gigantisch uit de hand gelopen. Maar ik denk in het voorjaar dat er een album komt, of een EP, daar twijfel ik niet over, maar ik denk een album. Dat is toch de droom van iedere muzikant. En dan heel veel spelen. Mijn eigen clubtour komt eraan vanaf 21 november. Dus er komt nog veel op mijn pad. Ook de organisatie is positief te spreken over het succes van Stef. Ja, helemaal top natuurlijk. We hebben het eigenlijk met grote aandacht gevolgd. Zeker waar. We hadden geluk gehad dat we al vroeg konden boeken. En we hebben hem echt gevolgd gedurende dat programma. En echt met de hoop van we gunnen het je echt Stef. Je hebt vorig jaar je waarde al bewezen voor ons. Maar het is fijn dat heel Nederland zijn waarde nou ook wel heeft.
Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Het volgende journaal is maandag om 7 uur. Dan start weer de reguliere programmering. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Af en toe valt er wat motregen. Morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt. Er zijn ook enkele opklaringen. In de middag komt de temperatuur uit op zo'n 15 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.